damesschutters uit Doenrade hebben vorig jaar het LDS gewonnen. En daarom mag schutterij Sint-Michael uit die plaats dit weekend het Limburgs Damesschuttersfeest organiseren. De 3 winnende dames van vorig jaar moeten ook de handen uit de mouwen steken. Nou, we hebben eigenlijk afgesproken dat degenen die ook in het winnende team zaten ook mee in de stuurgroep gingen. Dus dat is ook gebeurd. Dus we hebben eigenlijk het hele jaar mee georganiseerd daarin. Valt het werk mee of tegen? Ja, je weet niet wat je kunt verwachten. Dus het is dan natuurlijk uiteindelijk een heleboel werk. Maar ja, wel de moeite waard. Van tevoren had je geweten dat je dat niet stiekem misgeschoten? Nou, dat niet, want ik had me daar wel al een beetje op voorbereid. Stel dat we het zouden winnen, wist ik wel dat er natuurlijk een heleboel werk op ons af zou komen. Maar ja, misschieten, daar ga je niet voor onder de boom staan. Bij zo'n evenement staat de veiligheid natuurlijk voorop. Voor aanvang van de festiviteiten controleert onder andere ook de brandweer of alles in orde is qua brandveiligheid. De organisatie die levert ons een plattegrond aan van de feesttent. Wij controleren of ze daar voldoende nooduitgang op hebben ingetekend. Of de vluchtroutes voldoende in aantallen zijn aangebracht. Of ze voldoende blusmiddelen in de tent hebben aangebracht. Dat soort zaken zijn voor ons heel belangrijk om te kunnen bijdragen aan een veilig evenement. Hoe ziet het hieruit? Ik ben eventjes rondgelopen met de organisatie. Er zijn een aantal puntjes van aandacht die ik met de organisatie heb doorgenomen. En ze hebben mij verzekerd dat ze daar werk van gaan maken. Zodat ze, als het evenement gaat starten, dat die punten allemaal zijn opgelost. Er worden hier zoveel ballonnen, daar was iets mee. Ja, wat wij als voorwaarde meegeven is dat op het moment dat mensen een feestlocatie gaan aankleden met ballonnen, dat de ballonnen niet te groot zijn qua hoeveelheid ballonnen, dus dat de trossen niet te groot worden. We hadden ook graag dat de organisatie er rekening mee houdt dat de ballonnen opgehangen worden aan hun metaaldraadjes. Dat mochten ze gaan branden of mocht er een brand ontstaan in de tent, dat niet de trossen omlaag komen. Want als mensen gaan vluchten en ze krijgen de ballonnen op zich, dan kunnen we problemen krijgen. En we willen ook dat de ballonnen ver genoeg boven de vloer hangen en voldoende ver uit elkaar hangen. Ongeveer 87 teams doen dit weekend mee aan de wedstrijd. De dames uit Doenrade zijn er niet bij. Nou, dit jaar mogen we niet meedoen, dit jaar alleen organiseren. En de komende 3 jaar mogen we wel meedoen, maar niet voor de overwinning. De gewonnen trofee van vorig jaar, de zogenaamde UT, heeft het afgelopen jaar vast en zeker een mooie plek gekregen, toch? Dat heeft bij 2 leden in de kluis gelegen dit jaar. Ergens op de schoorsteen gestaan? Nee. Dat is toch jammer, dan kun je er naar kijken elke dag. Ja, van de ene kant wel, maar ja, van de andere kant is het ook zonde als er iets mee gebeurt. Want dat is eigenlijk veel te duur voor en zonde van het beeldje. Dus we hebben het veilig in de kluis gelegd.